Ik heb dan even stilstaan hoeveel kilometer we kunnen maken. Zo'n 50. We hoeven ons niet te vervelen in ieder geval. Op zich mag dat geen probleem wezen. In principe dan rijden we gewoon alles. Het wordt een druk weekend voor de malje van Jillert Anema. Sneunde 5 kilometer op het NK afstanden. Je moest de marathon en dan snij nog de 10 kilometer. En voor Arjan Stroetinga, Jorrit Bergsma daarna nog de massastart. Die bij de malje twijfelen dan ook wat ze alles rieden matten. Als rijden wil je altijd alles rijden. En, de marathon in Lauwert, dat is ook een beetje een thuiswedstrijd voor ons. Dus ja, die zou ik eigenlijk ook graag willen rijden. Maar ja, het is een Olympisch seizoen. We moeten de koppen bijhouden, we moeten fris blijven voor de rest van het seizoen. Het Lauwert rijdt alles, maar ja, voor Snij wil ik goed wezen op de master. Dus ja, je mag ik net de volle scherpte verliezen. Ik moet er even Jillert door. Jillert die had het meest in de gaten wat we fysiek gewoon kennen. Maar als we Anema leeuwen meien, dan is het net slim om in één weekend zoveel kilometers te maken. We hopen ooit nog eens 200 te rijden hier in Friesland. Ja, daar wil je nog gelijk aan. Of op bewijzen zijn vanzelfs. Nee, hier in Friesland hopen we hem te rijden. Dus, dus een beetje kilometers maken is net zo slim. Het is wel goed om dat in de fun te krijgen. Het is net, natuurlijk wil je graag, want er zijn wel titels te verdelen. Dus je wil gewoon graag goed presteren dit weekend. Maar het is net zo dat strijdig is met rijden of met kilometers maken. Stroetinga mikt op winst op de massastart. Bergsma die gaat vergoud op de 5 en op de 10 kilometer. En Bob de Vries wil broodbeker tickets pakken. En dan willen ze de marathon echt nog winnen. Ik praat even met Jorrit Bergsma. Die twijfelt nog een beetje. Dat er wel alles rijden wil. Hoe is dat voor jou? Ik denk dat we kunnen dat wel aan. Dan moet gewoon rijden. Ik zal het nog alleen met hem over hebben. Komt wel goed. Anema zei het al en nou de Vries dus ook. Ze rieden bij Klavers gewoon alles. Want Mietjes worden niet geboren, die worden gemaakt. Hè. Die moeten rijden van ons.